Transine, dat klinkt heel vies. Inderdaad, dat kan wel een stukje naar beneden. Dat is in de kleurstof. Ook een kleurstof? Ja. Volgens mij. Zeepkruidextract wordt sinds het jaar 1300 gebruikt in Turkije om helva te maken. Helva te maken. Een soort sesamzaad, suikerachtig snoepje. Wat daarvoor heel hard was en daarna opeens snijbaar was. Onder de stoelen voel je die, als voorbeeldje van wat je nou thuis kan doen. Sweet. Kijk aan. Er staan 3 glaasjes en 2 flesjes. Nu ben ik benieuwd wat je ervan vindt. Nou komt het smaakje misschien bekend voor. We hebben als goede voedselhackers de ingrediënten van een pak chocomel teruggerekend tot de oorspronkelijke ingrediënten. Lekker. En dan A. Lekkerder. Eentje. B. Hey. Nou, maar één. Waarom is B lekkerder? Dat kan romiger. Romiger en additieven is allebei waar. Nou ja, eigenlijk romiger is inderdaad de mouthfeel. Maar in dit geval zit er net als bij echte chocomel zit er carrageen in, waardoor die dikker wordt. Dus ook als jij als ouders van je kinderen denkt, ik wil ze wel chocolademelk geven, niet te dik. Kun je het net zo doen als chocomel. Beste consumenten, wat voor advies zouden jullie aan de producenten willen geven? Laat je vrij bij jullie beginnen. Transparantie van de keten, leesbare etiketten, duidelijke voorlichting op de website van de producent. Uitleg over eenemmers, wat ze zijn en wat ze doen. Fair enough. Ja, wat zou jullie van de consumenten verlangen? Even kijken. Ja, zelf nadenken en verdiepen in producten. Het gesprek aangaan met medeconsumenten. En eigen verantwoordelijkheid nemen. Zij vinden dat het niet snel, gemakkelijk, goedkoop en lekker genoeg is. Ja, dat zijn typisch de eisen van de vorige eeuw. Dus waarbij de bedrijven misschien zeggen, het is niet onze core business. Zeggen de mensen, ja, het is niet onze prioriteit. Misschien dat dat dan toch een gebied is waar we een compromis op moeten maken. Tot zover ons manifest voor vandaag.